Het vooruitzicht om kwetsbare vrienden en familieleden misschien wel maanden niet te kunnen bezoeken. Voor veel mensen is dat een pijnlijke realiteit. Hoe leg je dat uit aan iemand met een verstandelijke beperking bijvoorbeeld? Brahim Lakal praat met zijn broer die begeleid woont via FaceTime. Jawel mensen, hier zijn we weer. Twee handen op één buik zijn ze, de broers Lakal. Bilal heeft het syndroom van Down. Maar als hij samen met zijn grote broer Brahim kan vloggen, is hij helemaal in zijn element. Klasse jongen. Mag ik nog knuffel? Klasse jongen. Elk weekend logeert Bilal bij zijn broer en schoonzus. Het zijn de vrolijkste dagen van de week. Ze gaan samen op pad. Iets met Ajax vinden ze allebei leuk. En vloggen dus. Ik denk eerlijk gezegd dat Ajax de grootste is. Ja. Maar daar is nu een abrupt einde aangekomen. Twee dagen geleden maakten ze hun voorlopig laatste filmpje samen. Ja. Wel al helemaal op afstand, via de telefoon. Even kijken hoe het met hem gaat. Beetje naar achteren, dan zien we je beter. Ja, zo hé. Wat een gozertje toch? Hoe gaat het Bilal? Goed. Natuurlijk blijft Brahim zijn broer bellen. Maar hoe leg je aan een jongen met Down uit wat er aan de hand is? Je moet het zo zien dat hij nog ongeveer 3 jaar is in zijn hoofd. Ondanks dat hij 19 is. Ja, en wat begrijpt een 2-3-jarige nou? Ja, dat is heel moeilijk. Brahim werkt op een basisschool. Maar tussendoor is er altijd wel even tijd om zijn broertje te bellen. Wat zeg je? Ja, wat gaat doen? Ja, maar we kunnen niks doen, Bilal. Weet je nog? De dokter heeft gezegd, als we elkaar zien, dan worden we ziek, hè? Bilal wil dat Brahim komt. Bilal wil vakantie, wil zingen, wil naar Ajax. Soms wil Bilal ook naar de moskee. En Brahim moet hem steeds zeggen dat dat niet kan. En dat doet elke keer weer pijn. Love you. Doei. Wij zijn echte. Echte mannen. En wij geven iedereen alleen maar liefde. En wij zeggen altijd onze tijd. Positiviteit. Aarde. Arbeid.